Zo Sean Caníis mi me gein turas sa chuna mi Iagan Caimbeulach an Iagan tinna stoig an dói agus na chaisin stoig ar á idir ann. A me hín spráir mehar bha gopar hí sa an dól an gá tó tá se an nubair bhean trá tá se an nubair agus bha go dáras trí bach na nech. agus van wist na begrijp van mijn kutje grabben mijn neus bloemen goes van mij kan er is gekend is waar was jou bij die nog maar ga oor fisker ha kunnen geitje in tuwend hè dat gele schonnen je aan Caimbeulach dat was dat in Doris hij is dus in kan het en Doris moor hij is wat is je wat praat maar wat aperen in de tuin en dan wat goed Korea en aperen gaan we je graag in roei me graag is gaan we thuis en thuis gaat als skiën waar die aan Caimbeulach zo me waar je koppen in de water waar je voor gewoon in de niet voor de koppen hij gegeven ik kaartje rooi aan Caimbeulach oh je doet maar kruisje geweldig ik kan thuis gaan je de zak op ze kaartje willen al het beetje Hanneke thuis ja maar gewoon Hanneke goed je een nacht gemisje agus Hanneke noorsen praat maar is thuis agus schijnt en mijn koers gaat als skiën al in Caimbeulach agus koine gaan onze kaart weer lient wat bis had je dat kan je daar zo agus kaas had kaart kost de goed over kiezen kon de gonne ket in de stad waar kine gro aan geef aan noorsen in bewaren wel in Caimbeulach waar hoor ze zijn als je gewoon niet agus Hanneke noors agus wat het channel smanen het je hier en het camera yoga te maken kunnen hagen rotiken die Iagan o je begonnen kon gonne ket begonnen in de show was jaar ik had al goed gehad met zoals je het use in tijd ja gewoon jam kro pel na mara na kapite ik sketera gewoon met jou nog wel ook maar got you de skala me kan you is gemistois hoi bis kitchen zo je aan te halen kitchen waar niet aan een fiep zo koos het kro daar was je aan kaart agus begonnen met je Susantoris agus Caimbeulach gewoon ze wakken agus gies beguis gaat Janik zien nach gewoon zien die toen agus gaat de gies in die kan die kunnen vakken zien elke kan tot je genavelien gleich gemaakt gewoon zien wekkers gimmerich ja nu te hurt niet waar vorige zin vat gleurnigen maar door hem baas Vandaag kom je toen je hier wie je gaat camera, korsan of gewoon als je een beetje, nog een type skill.